erg zwieren, hè? Is er geen contra dan? Ja. Ik ben heel zwier, dus help vast. En de buik dan? Ligt die wel op paak zijn buik? Ja. Ja? Ja. Rima. Ik woon bij de wijn. Oude onder de bol. Ja, rima in. En naar je rij, en naar je vlag. En naar je rij, en naar je vlag. De taart van Pakenzaken, wat doet is Pakenzaken hier? Ja, en ik was bij voetbal, een onderlinge wedstrijd. Yay! Dus we gaan nou aan eerst de taart nog even verder versieren. Dan gaan we hut naar Pakenzaken om hem de taart te brengen. Dan had Zaken zijn eerste voetbalwedstrijd, hè? En van de middag hebben we een verrassingsfeestje voor Pakenzaken, hè? Een drive-thru party. Dus vanmiddag moeten we dat al je klaarzetten. En dan ben ik heel benieuwd wat Pakenzaken ervan vindt, hè? Die moet even in bad. Ja, die moet lekker in bad gaan en dan kun je alles versieren, hè? Ja, 30, 40, 50 minuten. Ja. Zullen we eens taart versieren? Ja. Zet mijn pak. We hier juist Jonne de kerstjes er al even in zaken, hè? We kunnen het net meer op wachten, hè? Nou, Wie wie een zonnetje keer had het wel passen, zo. even 4 laat het al wat Vier hunnen. maar. Oeh, shit, het is al wat hunnen. Oh, lekker. Doe de chocolades mee. Doe er bijna wat, hoor. Zo? Ja. Nou, laten we even zien nog mee. Dan een beetje hoe dit ziet. Is echt super mooi, Wenszaken. Ja, ik hoop dat het ook lekker is. Maar ik vond niks aan, want ik vond... Maar als Jippie de buk krijgt, dan krijg je snijdt er een stukje aan en krijg je die voetbal bij, hè? Ja. Kom maar, maak eens zo aan. Is er een jaren, hoera, hoera, kunnen we... Gauw blij! Hier met een pip! Nou, we gaan nu blazen. Doe maar! Een rooktaart! Nee! Nou. Echt 60 jefjes. Ja. Dat maken we tellen. Oh, dat ben je wel net nog. Hier met de pip! Hoera! Hoera! Oh, en dan krijg ik een dikke tut mee. En een dikke kroep. En hoe hard is Pakenwitten? Net zo goed. En Zaken wil graag een chocoladetaart, meidje, maar er zit heel veel chocola op en in. Ja, maar ons zit er gewoon al in de bovenkant op. En we hier in betocht, die snijden een stukje van Zaken eraf. Ja, Want Zaken moet eerst trainen. Je zei het wel net. Ja. Ja. Oh nee, trainen een wedstrijd. Had een onderlinge wedstrijd? Een onderlinge wedstrijd? Een onderlinge wet. Ja. Oh, die ben er dan net. Hoop maar dat ik zal in. Ja. En het ook wezen. Oké, wat ik met Jan... Heel veel allereerst. Jelke, Tiffany, Zaken, Thomas. En Dan maakt dat best niet iemand. Ildemare. Ildemare. Die krijgen er dan net mee. Die vinden we best. Ben je er al heel vol? Oh, de billen gaan op het veld. Nou, maar weer maar gauw. En dan zijn die Ik even... kijk hier naar het reden met Ajax zitje. Oeh, cool. Nou, ze even met die meijer in het tot de dik. Ja. Want we waaien net het veld op. Maar dan breng ik hem wel even naar een stukje. Doei. Heel volle willen leven. Dag, pap. Denk dat er. Het begint ook nog een beetje te hagelen. Hier, mijn pap. Hij zit er met op of om. Die had er vanochtend. Ik zal zien dat ik in de auto kom. Getsy Derry. Ja, zaak ziet van de morgen. Die weer een oeros. 6 van mij al wekker. Zo zijn hier erin. En nou ja, we willen eigenlijk ook nog de taart bij Paken brengen natuurlijk. Maar ja, het koelt het alweer wel. Dus het koelt alweer mooi. Oh, het hagelt echt heel wat. Ja, ik zou zeggen, daar werd er hut van. Maar mijn memme die zei natuurlijk van, oh, heer mijn liefie. Hopelijk is het vanmiddag wel een beetje droog met de drive-thru. Meestal kunnen natuurlijk in de auto zitten blijven. We hadden wel wat leuks regelen. Dus hij is echt dikke vette Rolling Stones fan. Nou hebben we Ivo Poelsma weer te strikken om een nummer van de Rolling Stones te doen. Dus hij is zijn favoriete nummer I Can Get No. Dus Ivo Poelsma komt als Mick Jagger achter de rol. Er waren weer de loodzwaai. En ja, ik ben heel nieuwsgierig naar hij zijn reactie. En dan hoop ik dat het op deze manier toch nog een beetje een feestelijke dag wordt. Want anders is het wel een trieste bedoeling dat je niks doet. Hè. Je wordt maar 1 keer 60. Nou, het centje er weer bij. Dus
Dat is lekker. De beestjes zetten even, dan heb ik zaak op. En dan komen er aan zo wat mensen bij de jonge knietjes te zien. Die vregen dat ze even zien mogen. Die moeten we graag een knietje keerpje. Hey! Goeie! Nou, ik zet bezig met een oei. Dan stap je in je heids in de auto om zakenhutten op te halen. Zit nog mijn favoriete muziek erin. Hoe moet ik nou instappen? Dit is zo mooi, hè? Jesus Christ Superstar, echt. Mijn favoriete, een van mijn favoriete muziekjes. Ah, te gek. Ja, zaak op halen. Hey, we zien dat ze er aankomen. Kom aan, prutje ben hoor. Hoi. Oh, ik zie nog wel op het veld omrennen. Wacht je nog even. Hey, kereltje! Ja, kom hier eens even. Hey, hoe vind je het? Ja, is een leuke wedstrijd hoor. Hoe gaat het? Gaat goed? Ja? Mooi zo. Ja. Hey, Dolevie. Dus leuke eerste wedstrijd. Ja. Waar zit hem nou? Ah, maar Sherry, waar is je auto ben ik? Paarden. Ik pak je nou. Men moest een beetje hut, dus men heeft pakjes in de auto pakt. Ja, maar die is sneller. Dat is echt sneller, ja. Oh, ik flip je ervan. Ja, die is wel wat sneller, ja. Was het voorin zitten of achterin? Ik wil mijn voorin zitten. Hey Jelke, Ja? in die verleden, wie is er skater toch? Als je van een petsek zou was om op. Nee. Zo doen we dat. Skaterboy. Staat je goed hoor. Toen hier er geen bed, maar lang hier. Waren dat hier keer? Daar komen nog eens foto's van. Op het ken. Tje. Beide de bussen aan kant erin. Ik de reer en Ilse de Wiete. Ja jongen, de best. Ja, doe die er maar uit. Ja. En dan maakt er even de rr van een rachteruit. De rr van een rachteruit. De rr. Zet die jongens, je hebt een naaiselzaken. Hier. Ik heb hem altijd weer pakken van mijn broek om aan te. Ja, hier mooi nice. Zo. Ja, perfect. Op een rem. Yes, sleutel nog even om, Tink. Ja. Draai met 12 vingers. Yep. Maar die is de rekkel. Dat is al met Jimmy, mat in de auto. Is aardig zwieren, hè? Ze geen contra dan? Ja. Even wat contra weg. Ik ben heel zwier, dus het helpt vast. Heel zwier. Eigenlijk een beetje te zwier voor de minishow, maar hier waren de grutten misschien. Maar check het echt. Even een centje. Oh, een doekje in, Leo. Oh, mooi tafeltje op de rechtje hebben. Is het dat zwier, zei ze? Waar is het pakje? Pak Ivo, de Mick Jagger. Mooi broekje. Nou, Mick Jagger en de Mick Beer, die zijn gewoon jaloers. Die zijn gewoon jaloers. Wauw. Jappie. Mooi popke. Wend er maar aan. Muziek is ook geïnstalleerd. Ah, top. Toppie. Maar we dat noemen we dan ook even testen, of die het doet. Jazeker. Goed net loert, maar even terug. Film snel mijn code. Was er veroordeeld, Leo? Hij dat het. Nee.
Beetje saai. Ja, elke man snappen dat naar Hilde. Lekker chillen! Ja, heel goed. Mooi! Tappie! Ja. Dat ding heeft een zin. Nee. Nou, het begint er al wat op te likje. Hier de koffiehoek. Maar nou ja, ik had even een soort paadje maken dat ze aan deze kant inrieden kunnen. En aan de andere kant zaten we wij. Koffie, gebakjes. Happy birthday. Blijf. Een tapeje. Wist je het Ildo nog koest? Dat komt Jetro, denk ik. Ik moet thuis echt aan denken. Krijg wat. Ah, Jara! Hoe zit het paken eruit? Net? Liek het er net op? Nee. Wat dan? Vaak had helemaal geen hier. Oh, paak het helemaal niet. Dit zat maar op beide kanten een beetje hier. Ja. Dus hier liek het, en de buik dan? Liek het hier wel op paak zijn buik? Ja. Ja? Mick Jagger, a.k.a. IVO. Ik zeg er hem zelf. Eerder. Zo zusje. I can't get no. Even kijken. Gaat het helemaal volhouden? Ja, zeker. Goed zo, dan maar Rutje. Is meneer IVO hier echt? Mijn best ik een enkel zijn. Je gaat het helemaal volhouden. Ja, echt, als hij het Engels praat, man. Ja, zeker. Ah! Mooi toch? Ja, Hallo. ik kan eigenlijk heel goed Engels praten. Hij komt uit Canada. Canada. Ja. Nou, hij komt uit Friesland. Ik ben Eigenlijk. hier geboren. Ik zal even nog met Mick Jagger pak. Ja, wel een leuk grapje. Matten had Ivo ophellen. Het zei Matten, dan kon ik gewoon de hele tijd Engels praten. Want Matten komt, ja, die is in Friesland geboren, maar had een heel skoft in Canada rennen. En is nu sinds kwart weer waarom. Maar nou ja, die had dus heel tijd Engels praten. En nu stapt er uit de auto en begint er in het Nederlands, of in het Fries. Oeh, lachen. De proek. Waar hebben we die? Ah, die laat je verstappen. Nou, ik zal zien hoe dat Ivo stiert. Nou, van mij wel eens kleren, hè? Ja. Ben je er klaar voor? Ja. Ik had er vet zin in. Oh, ik zal Ja, even... kijk, we kunnen in een golfkarren vaak optellen. Ja, in een golfkarre halen we paak op. Daar is dit een golfkarren. Van mij om een hoek, als je daar. Ja. Tipa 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 to to. Tipa tipa to. Eigenlijk je ballon en dan komen we samen. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Oh, hier weer. De accu is leeg. Ga ik nog wat rieden? De bios. Was het erin? Ja. Ja. Maar stel je wat om je heen kroepen. Hoppatee. Net in de sleet, hè? Een beetje kort. Ja, net in de slee. Net in de sleet, Rieder. Nee. Oké. Tipa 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 to to. Oh nee. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ja. Ja, papa, ja. 1, 2. Hoppatee. Dankjewel, ma'am. 1, 2. Er is een jarig. Hoera, hoera. Dat kun je wel zien, dat is Paken. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Paken. Zaken. Happy birthday to you. Doe er even mee. Hey. Katjes voor mij. Ik ben zo nieuwsgierig geweest. Is Paken wat zenuwachtig? Ja, Paken? ja, ik ben een beetje. Het is een verrassing, wie zei er niks? Hoe laat gaan we het, Beppe? Ik mij? Of wat is dat bedoeld? Ja, Beppe mat mij. Wat denk ik mij? Beppe mat ik Ja, mij. maat. Kom maar jongens, mij op een golfkar. Maar door de vlag? Ja, zeker, ja. Je komt hier nooit weg. Matten net hier op. Een dikke vet. Misschien net hier even op het dak. Eigen word je. Paken. Ja, Paken wij.
Dan kan Beb en ik wel rennen. Kom maar achter u zo. Kom maar die kant om, Jara. Ja, prima. Ik woon bij de wei. Ik kom de auto om op de bocht. Ja, prima heen. Zal ik snel even wat ik kan drijven? Ze komen er al aan. Ja. Stap maar uit, Paken. Stap maar uit. Oh, die hoed. Ja. Kom maar uitpakken. Je mag daar wel eens tegen. Oh! And I drive. Hey, Peppa. Hey, hey, hey. Ja. Mama's even sip. Ah, machtig jongens, machtig. Leuk. Bij dit. Nou, het feestje, de drive-thru party, weer echt geslaagd. U zijt weer echt verbouwereerd. Een soort mensen die ik echt wel met de auto even los kan per op fiets. Dus ja, een tiergeslagen feestje. Dus hij had toch nog een beetje dat je gevoel gewoon. En nou, we zullen de bril nog even oprijden. En ja, ik ben tevreden. Hey, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtoenk omheen. En via het net de Chill app te downloaden op die tablet als telefoon. Tot een keer. Doei!